Dit is het begrotingssaldo van de Amerikaanse overheid. Zoals je ziet, de overheid heeft meestal tekorten. Dat is in Europa ook erg gangbaar. Maar onder Clinton liep dat tekort, sloeg dat om in een prachtig overschot. Wat onder de presidentschap van Bush, denk aan Irak, denk aan het ineenstorten van aandelenkoersen en de economische recessie die daarop volgde. Denk ook aan de belastingverlaging die Bush heeft doorgevoerd. Is omgeslagen in een verbijsterend tempo is omgeslagen in het tekort. Dus particulieren sparen niet. De overheid heeft een tekort. Bedrijven zetten natuurlijk wel geld opzij voor investering, maar dat is niet genoeg om al die investeringen te financieren. En dus komen we weer bij nummer 1. Het buitenland moet elke dag een groot bedrag naar de Verenigde Staten sturen. US is consuming a lot and is consuming above its ability. That's why it has been reflected in the trade deficit and the current account deficit. And who is willing to finance and pay for the deficit is basically, in large part, I'm not saying in the whole, is Asia. Asia is exporting its way. And we count on the US to buy our goods. And we're willing to, at the same time, finance the budget deficit by buying a whole lot of dollars in the market. Met name de Chinezen kopen massaal Amerikaanse staatsleningen. En hebben nu ook al dollarreserves van honderden miljarden dollars. Gewoon in kas. Dus die zijn er ook niet bij gebouwd als die dollar omlaag valt? Dat is het punt. Niemand wil het. Maar iedereen weet dat het onhoudbaar is. Some people that got stranded on an island, and I think it was 6 or 7 were Asians and there was 1 American. And as soon as they got stranded on the island, they had to divvy up the jobs. And one Asian was given the job of fishing. The other one was hunting. One of them got a job of gathering firewood, you know. So they all had jobs, and the American was assigned the job of eating. And so at the end of the day, they would all gather around and prepare this feast, and the American would sit there and eat it. And he wouldn't eat it all. He'd leave just enough crumbs so he can give it to the 6 Asians so they can go on and repeat it again tomorrow. Spend all day preparing a meal for the American to eat. And now the way modern economists would look at it, they would say, well, this American is vital to the whole island economy. Without him, nobody would have to fish, nobody would have to hunt, nobody would have to gather firewood. I mean, he's creating all this employment on the island. But the reality is, every Asian on an island, his lot in life would be dramatically improved if they kicked the American off the island. Because now they'd have a lot more to eat. Or maybe they wouldn't have to spend all day hunting and fishing, and they can lie on the beach a little bit. Singapore. We gaan naar Amsterdam. Wat er gebeurt, is dat er valutahandelaren wakker worden. En wat doet een valutahandelaar? Als die wakker wordt, die kijkt op de terminal en die schrikt zich op. Okay. See you in half an hour, Lena. Bye. Dit als vergelding voor de beschieting gisteren van Israëlisch grondgebied vanuit de Gazastrook. En op de valutamarkt in Azië is vanmorgen onrust uitgebroken na een ongebruikelijke forse koersdaling van de dollar. De Amerikaanse munt zakte plotseling weg tegenover de Japanse yen, de euro en een aantal lokale Aziatische munten. De directe oorzaak is nog onbekend. Zojuist noteerde de dollar een koers van 1,38. Hier zijn dus hier heb je problemen. Ja. Het zit nu al 2-3 minuten 25-28 staan. It's a confidence game. If foreign investors, whether they're private portfolio investors or foreign
central banks or monetary authorities lose confidence in the perceived value of dollar-denominated assets, they will begin to diversify their portfolios into other assets, whether they're euro, yen-denominated, who knows, renminbi-denominated. Right now, foreign investors and foreign central banks are heavily overweighted dollars in all of their portfolios. So as America's current account deficit gets bigger and bigger, implicitly we're asking our foreign creditors to increase their overweight. So we're not satisfied that you as a foreign investor may have, say, hypothetically, a 60 or 75% weight in dollar-denominated assets. We want you to take it up higher and higher and higher, because that's the only way we can keep the music going. That's a confidence game. When foreigners lose their confidence in the long-term security of these assets they're holding, then the portfolio adjustments could be swift and severe. Scène 2. Amsterdam. Spoedvergadering bij een grote bank in Amsterdam. De dollar staat inmiddels op 1,38. Overal in het land komen bankdirecties voor koortsachtig topoverleg bijeen. Zojuist noteerde de dollar een koers van $1,38 per euro. Dat is 7% lager dan het slot van afgelopen vrijdag. En dan het weer, wisselend bewolkt met in de middag hier en daar een bui. Maximum temperatuur van rond de 11 graden. Dat is eigenlijk scène 2. Scène 3. De dollar keldert door. We zijn begonnen de dag in Singapore op een koers van 1,30. Hij is gestaag afgekalfd en hij bereikt om 10 uur Amsterdamse tijd een koers van 1,43. Naarmate een dollar verzwakt ten opzichte van de euro, lopen de cijfers op. Het is wat tegen je intuïtie in, maar dat moet je... Handelaars zijn het niet gewend. Die zijn het niet gewend. De verkoper noodzaakte ook andere beleggingsfondsen hun dollars van de hand te doen. We praten erover verder met Maarten Schinkel. Hij is redacteur van NRC Handelsblad. Goedemorgen, meneer Schinkel. Ja, goedemorgen. Kunnen de autoriteiten hier iets tegen ondernemen? Nou, het kan wel op de aandelenmarkt, daar kan je de handen echt stilleggen. Maar de valutemarkt bijvoorbeeld en heel veel andere markten die zijn rond de klok. En die hebben niet echt een locatie meer, hè, zoals de beurs dat vroeger was. Dus dat kan niet. Wat centrale banken wel kunnen doen is zoveel mogelijk geld in het systeem pompen, zoals we dat noemen. Zodat in ieder geval banken niet zonder geld komen te zitten. Ja, want waarom doen ze dat dan precies? Om te zorgen dat er een markt blijft en dat iedereen wel bezig blijft. Wat is de macht van een Nederlandse minister als zich zo'n grote schok voordoet? Dan is de macht van een Nederlands politicus vrij beperkt. Tot niet, om niet te zeggen gering. Dat is misschien het slechte nieuws. Wat afvlakt is dat er weinig politici zijn in de wereld die wel de macht hebben om daar dan iets op korte termijn aan te doen. Je hebt alleen maar macht om zoiets te voorkomen op het ogenblik. Als de onevenwichtigheden er op het ogenblik zijn en die zouden zitten in, en dat zitten ze, te hoog tekort op de lopende rekening van de betalingsbalans van Amerika, dan is de Amerikaanse president iemand die daar iets aan kan doen. Dat is ook nog toevallig een heel groot land. Die man heeft ook nog eens toevallig veel macht. Dus die zou iets op het ogenblik aan die onevenwichtigheid kunnen